met Olly. Heb je er zin in? Hey guys, welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag zondag en ik ben gezellig een dagje met Olivia op de crash. Crash Geuzen. We hebben weggezet van Monica en we gaan hier eten. We zijn hier eigenlijk al de hele dag. En er zijn ook allemaal andere kindjes en Mason is er ook. Dus het is super gezellig. Ben je lekker aan het koken, schat? Heerlijk, wijfie. Lekker salade aanmaken. Hey guys, good morning. Het is maandagochtend en ik was gisteren dus de hele dag in Vinkveen. Gezellig met alle kids. En we hebben een hele leuke dag gehad. En nu ben ik thuis. Ik heb me net even opgemaakt. En de meiden van Designer Vintage zijn net langs geweest. Want ik ga heel veel designer spullen op Designer Vintage verkopen. En dat komt, dit is dus nu maandag. Vrijdag als het goed is online. Dus ik zal sowieso de link even posten. En als die boutique online staat, dan post ik het wel even in mijn stories. Want ik had super veel DM's over die triple S's. Die Gucci riem. En Valentino tas die ik al een keer had laten zien. Maar ik verkoop dus nog veel meer. Dus dat hebben we net gedaan. Nu ga ik... Ik wil dus een keer paars onder mijn ogen doen. Dat ga ik nu even doen. Dat ga ik nu doen. En ik ga... Moet zo naar kantoor. Oh, dit is best wel mooi. Ik ben mijn Huda Beauty palet weer aan het gebruiken. Oh, I like this. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Nou goed, ik ga even haar krullen, make-up doen, die heb ik half gedaan. En to the office. Dus kijk gezellig mee. Ik ga proberen meer te vloggen. Not sure if it's gonna work. Maar ik doe mijn best. Ik ben op kantoor aangekomen en ik ben hier alweer eventjes aan het werk. En ik krijg super veel vragen over de Superga collectie, wanneer die uitkomt. Wanneer komt die ook weer officieel uit, Sanne? De eerste week van juli volgens mij. En we hebben de samples binnen. Volgens mij mag ik ze nog niet laten zien. Maar zodra dat mag, doe ik dat uiteraard. Maar ze zijn echt super leuk geworden. Ik heb ze net even gepast. En ja, dus dat is chill. Daarnaast had ik gisteren op mijn Insta stories had ik een berichtje gepost. Dus ik op zoek was naar een rode Chanel riemtas. En ik had eigenlijk niet verwacht dat het zou lukken. Want ze zijn heel erg zeldzaam. Maar toen werd ik benaderd door een vintage designer webshop die hem toch had. En hij is net bezorgd. Dus we gaan hem even samen unboxen. Oké. De winkel waar ik hem van heb heet Unique Store. En daar was dus vintage dingen. Het heet uniquedesignerbags.com. Ik zal het hier even laten zien. Maar ik zal onder de vlog even een linkje posten. Want jullie vinden het altijd leuk om daar naar te kijken. Let's go. Oh, zo nice. Ik wil er even pas al zo lang hebben. Oh, hij is echt heel mooi. Kijk. Ta-da-da-da. Dit is hem. Ik heb niet de perfecte matching outfit vandaag aan voor erbij. Dus let daar vooral niet op. Hij is ook qua maat echt top voor mij trouwens. Kijk. Ik kan hem ook als... oh, dit is zo leuk. Hier past ook echt precies mijn telefoon in. Volgens mij. Let's have a look. Ja, kijk hoe chill. Mijn telefoon past er perfect in. En een lippenstift of iets. Oh, dit is echt nice. I love it. Goedemorgen, Olivia. Goedemorgen. Kan je toch wel mooi praten? Goedemorgen. Wat gaan we zo doen? Ga je lekker met de beer knuffelen? Wat gaan we zo doen? Gaan we naar school? Oh. Lekker koken. Ga je iets lekkers voor mama maken in je keukentje? Good morning. Ik ga vandaag gezellig weer lekker een vlogdagje houden. Oh my god. Mijn uitdruk is zo erg. Ik heb geen make-up op en ik heb me net eventjes aangekleed. Want ik ga sporten. Aan het sporten. Maar goed. Moet ook gebeuren. Dus ik ga Olly naar Chris brengen en ga ik sporten. En dan ga ik eindelijk naar de kapper. Deze freaking uitgroei is echt, ik lijk wel een brunette weer gewoon.
Ga naar de koller, gaat Floor mijn haar verven. En dan daarna moet ik foto's maken. Deze week ben ik dus hier in Nederland. En ik ga volgende week maandag naar Florence. Dus ga ik ook vloggen. Ik ga voor werk naar de Pitti Uomo. Dat is een kledingbeurs. Who is texting me? Maar goed, ik ga eerst sporten. Ik zal even een stukje filmen bij de sport. Want we gaan met de trainer sporten buiten. Ik heb gesport en na het sporten ben ik naar de kapper gegaan. Ik ben weer bij de koller op de Van Bouw. En zoals jullie zien, ik heb echt de allerergste uitgroei ever known to mankind. Mijn haar is helemaal geel en ellende. En we gaan lekker bleachen. En ik ga weer opmaken. Ik heb make-up meegenomen. Ja. Let's go. Oké, de kleur zit erin. Dit ziet er nu al zo anders uit zonder die donkere streep op mijn hoofd. Ik ben even lekker gezond aan het doen. Dus ik heb bij de Juice Brothers een acai bowl en een sapje. Terwijl ik hier aan het wachten ben. En mijn uitgroei is weg. Het is alleen nog een beetje nat, want ik moet snel door naar een volgende afspraak. Dus als ik het goed gedaan heb, laat ik het wel verder zien. Ik ben bij George Marina gezellig met jou aan lunch. We hebben tonijn tartaar en patat. Oké, ik ben na de lunch even naar huis gegaan. Oma ziet er echt raar uit in dit licht. Maar ik ben echt zo blij dat mijn uitgroei weer gedaan is. Het ziet er eindelijk weer een soort van decent uit. En ik ga nu naar de stad. Ga ik even deze foto maken in deze outfit van Subdued. En vandaag is zondag, dus vanavond post ik dat denk ik. Op de dag dat jullie kijken komt er een giveaway op mijn Instagram. Dus als je me nog niet volgt, is het @jetlex. En ik heb met Subdued een samenwerking waarin we een giveaway doen voor shoptegoed bij Subdued. En dat willen we natuurlijk allemaal. Ik koop daar zelf ook echt vaak spullen. Het is hier zo blijhard. Dus ja. Ik ga even op Sanne wachten, mijn collega Sanne, die jullie niet kennen, want ze wil nooit in beeld. En dan gaan wij fotootjes maken. Dus tot zo. Ik zit in de auto. Het is zo warm vandaag. Ik ben benieuwd of het zo warm gaat blijven. Eens even kijken. Als het zo warm blijft, ga ik zaterdag naar het strand. Dat is dus voor jullie gisteren. Oh mijn god, morgen weer 30 graden. Vrijdag regen, zaterdag onweer. Oké. Ik ga varen met Olly. Heb je er zin in? Wat zeg je, lekker ding? Pizzaboot. Boven, ja, die moet eigenlijk hier. Het is vandaag donderdag en het is echt bloedheet vandaag. Ik ben net in de Bijenkorf aangekomen en vanavond is de meet and greet en de masterclass met Charlotte Tilbury. Echt super leuk. Ik heb er heel veel zin in en ik ben benieuwd wie er allemaal komen. Ja, dus ik zal zo het een en ander filmen. Take a seat. Yeah. Do some shows with
the world's kind of biggest celebrities. But what her brand is all about is kind of taking that 25 years of experience and really decoding and demystifying makeup for the masses to make it super, super easy to choose, easy to use, and easy to create as well. Ik kom weer terug van de bijkorf van het Charlotte Tilbury event. Het was echt super leuk. Het was ook echt leerzaam, want ik deed die masterclass en er werden allemaal tips gegeven. En het is heel anders dan de normale soort meet and greets die ik heb gedaan, waar je zeg maar foto's maakt en met mensen kletst. En nu was het echt een soort van informatieve avond, dus ik heb het echt als heel leuk ervaren. Dus ja, dat wil ik even zeggen en ik ga nu naar huis en dan ga ik lekker slapen. Dus ik zie je morgenochtend. Hey guys, ik word net wakker. Het is vrijdagochtend, bijna middag. Ik had Olly vanochtend naar de crèche gebracht en toen ben ik weer in slaap gevallen. Dus ja, ik lijk echt knaldood. Het is hier bloedheet in deze slaapkamer. En ik bedacht me dat de vlog zondag online komt. Dus dat die geëdit moet worden en dat ik hem af moet sluiten. Er was dus woensdag geen vlog gekomen. Ik ga nu deze woensdag wel weer een vlog uploaden. En dan zondag weer. Misschien dat ik hem vaker af de woensdag even ga missen komende periode. Omdat ik dat dus, nou ja, dat heb ik verteld. Ja. Bedankt trouwens nog voor al jullie lieve berichten onder de vorige vlog. Dat vond ik heel fijn om te lezen. En ik hoop dat jullie deze vlog leuk vonden. Ik weet niet eens meer wat ik hem al gevlogd heb. Maar we'll see. Heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet niet te subscriben. We hebben bijna 100.000 subscribers. En ik zie jullie dan woensdag weer.